We treffen de meer dan 2 meter lange Fries in het Vondelpark in Amsterdam. Richard Schuil is intussen 40 jaar. Vlieden hier hard worden. Een aantal weken namen voor hem zelfs het besluit om op te houden bij topsport. Nou, ik denk 2 maanden geleden waren we een toernooi aan het spelen. En toen heb ik voor mezelf wel besloten ineens van... ja, ik vind het nog steeds hartstikke leuk, maar ik ga er niet 4 jaar mee doen. Dus dan is het beter om te stoppen wanneer je nog redelijk goed speelt. En, ja, ik wil ook wel wat meer thuis zijn bij mijn vrouw en kind. Want ik wil toch wel meemaken hoe ze opgroeit. En als je dan continu weg bent en je bent al 40, dan ja, op een gegeven moment gaat het een beetje tegenstaan. Het plan om in 2006 mee te doen aan de Olympische Spelen in Rio ging dus net terug. De teller bleef op 4 staan, want zo vaak het Schuil meedoen aan de Olympische Spelen. De eerste keer die in 1996 doet de Nederlandse ploeg goud hellen, voor de Italianen te verslaan. Na de Spelen van 2004 in Athene maakte de doorstap naar het beachvolleybal en sleepte tal van prijzen binnen, maar zijn maat Reinder Nummerdor. De man werd 3 keer Europees kampioen. Nou, ik denk dat het precies op het goede moment was voor ons. Want ik was toen 32 en Reiner was 29 en ik had niets meer zoveel zin om in Italië te blijven spelen. Dus toen hebben we elkaar gebeld. Dat zullen we gewoon voor de lol proberen. En die lol die is daarna serieus geworden. En ja, we hebben toch 7 jaar heel veel prijzen gewonnen. Dus echt blij dat we die overstap hebben gemaakt op dat moment. Voor een bijzondere sportcarrière komt dit hier in een. Zijn laatste toernooi is over maanden in Beijing. Daarna gaat Schuil aan de slag met zijn eigen bedrijf, namelijk topsporters financieel en fiscaal helpen. Zijn oudskiers zijn alle gedachten net samen voorbij gaan, dat we vanmorgen in het Vondelpark al duidelijk. Goed gedaan hoor, respect.